je zo graag in een kerk begraven worden? Want heel veel jonge mensen zijn toch niet meer zo gelovig? Of... Bij mij is het ook grotendeels te doen om toch wel een stukje de sfeer ook. Ik kom ook tot rust in een kerk. Aan de hand van geloof vind ik soms een antwoord op zaken waar ik geen antwoord op vind. Denk je dat je naar de hemel gaat? Goh. Ik denk niet dat ik raspop zal eten met een gouden lepeltje, maar... Chocomousse. Chocomousse is ook goed. Nee, maar ik denk wel dat er iets is. Langs de andere kant hoop ik soms ook dat ik eigenlijk toch wel een stukje hier blijf. Ik hoop dat als ik zal zeggen, op het moment dat ik er niet meer ben, dat ik ergens op een plaats terechtkom waar ik toch nog altijd kan zien wat er na mij gebeurt. Ja, dat is dan eigenlijk zo'n beetje naar mijn vriendin toe. Dat ik er voor haar zal blijven. Een of andere manier een band blijft. Ja. Verbinding of hoe ik het Ja, dat zou ik eigenlijk het ergste vinden, dat ze mij vergeten. Ja, dat niet meer aan mij gedacht wordt.